mensen, ik ga mijn kamer in en de lichten zijn al aan. Het is buiten nog donker, zoals je ziet. Waarom zijn de lichten aan? Omdat ik hier al binnen was? Nee, omdat ik de lichten aan kan doen met mijn telefoon. Ja, we leven in de, de 21ste eeuw. En het is donker omdat het winter is, maar ook gewoon omdat het nog vroeg is. Maar vroeg of niet, de podcast moet er komen. En ja, dat ga ik vandaag doen. Een podcast maken. De podcast. Want het is de enige podcast die jij moet luisteren natuurlijk. Vandaag ga ik, zoals elke week, een podcast maken. Maar ik film het ook, want ook dat is goed voor jouw Nederlands. En de podcast kun je beluisteren op Spotify en op Patreon. Op Patreon krijg je 2 extra podcasts in de maand en al de pdf's met de transcripties en de oefeningen. Maar hoe maak je een podcast? Dat is de vraag van vandaag en die ga ik beantwoorden, die vraag. Maar eerst ga ik even mijn haar doen, want dit kan niet zo. Oké, we zijn wat wax van mij en wat hairspray van mijn vriendin verder. En ik hoop dat het een verbetering is. Wat heb je nodig om een podcast te maken? Daarvoor heb jij een microfoon nodig. Een microfoon kost ongeveer €100, maar dan kun je wel perfect het geluid opnemen van de auto die niet wil starten. Natuurlijk heb je ook een computer nodig om het geluid op te nemen en een script. En dat ga ik eerst schrijven. En het onderwerp van vandaag wordt, omdat het nieuwjaar is geweest, nieuwjaar. Oh, ik ben echt net wakker. Het script telt eigenlijk altijd 3 pagina's. Op mijn scherm heb ik Wikipedia om informatie op te zoeken, net als andere websites en ChatGPT om feiten te checken. Ook kijk ik naar oude foto's om oude herinneringen op te halen aan mijn eigen ervaringen met het onderwerp. Het schrijven van een script duurt meestal ongeveer 1 uur en terwijl ik schrijf luister ik natuurlijk naar Gogol Bordello. Als ik klaar ben met schrijven zet ik het hele script in Canva. Daar maak ik de transcriptie en ook de moeilijke woordenlijsten en de oefeningen. Ik highlight de woorden uit het script waarvan ik denk dat ze misschien moeilijk zijn en deze gaan op de moeilijke woordenlijst met de Engelse vertaling. Veel mensen vinden scheidbare werkwoorden moeilijk, dus die neem ik ook uit de transcriptie en ik maak een lijstje met een aantal voorbeelden in zinnen in verschillende vormen. Daarna maak ik de 2 oefeningen, maar die zie je zo. Oké, ondertussen is het licht buiten en ondertussen heb ik de transcriptie uitgeprint en is het tijd om de podcast op te nemen. Daarvoor heb ik dus mijn microfoon aangesloten op de computer via de USB-kabel. Ik open het programma op mijn computer en ik kan beginnen met vertellen. En ik zal hier een deel van de podcast oplezen voor jou. De rest kun je gaan beluisteren op Spotify of op Patreon. Of op Spotify via Patreon, want dat kun je aan elkaar linken. Ik moet goed dicht bij de microfoon zitten, anders neemt hij mij niet goed op. En dan hoor jij mij niet goed. Of je hoort vooral de geluiden om mij heen als de wasmachine die in de achtergrond draait. Of mijn stoel die heel duur was, maar heel veel lawaai maakt. Wat vieren wij op de avond van 31 december en de vroege ochtend van 1 januari? Dat klinkt als een makkelijke vraag, maar misschien ook weer niet. We vieren namelijk geen nieuwjaar. Dat is niet hoe we het noemen. Wij hebben het over oud en nieuw. We vieren namelijk niet alleen het nieuwe jaar, maar we staan ook stil bij alle leuke of goede dingen die afgelopen jaar gebeurd zijn. Je zult Nederlanders dus nooit horen vragen: wat doe jij met nieuwjaar? Nederlanders vragen:
Wat doe jij met oud en nieuw? De enige keer dat je het woord nieuwjaar zult horen is wanneer mensen jou een gelukkig nieuwjaar wensen. Het waren de Romeinen die de datum 1 januari als nieuwjaarsdatum introduceerden in Nederland. Dit deden ze zo rond het jaar 151. Zij introduceerden ook de naam januari en de namen van de andere maanden. De naam januari kwam van Janus, de god van de beginpunten en de eindes. Hij wordt vaak afgebeeld met 2 gezichten. 1 naar de toekomst en 1 naar het verleden. Dat is natuurlijk de perfecte symboliek voor oud en nieuw. Voor die tijd begon het Romeinse jaar in maart. Dat kun je nog steeds terugzien in veel namen van maanden. September komt van septem, 7, de 7e maand. Decem betekende 10, de 10e maand. De Romeinen aten vaak zoete dingen als vijgen en honing tijdens de viering als symbool van zoete dingen voor het nieuwe jaar. Of ze ook oliebollen aten, kon ik geen informatie over vinden. En waar jij wel informatie kunt vinden over oliebollen, is in deze video hier. Hoe maak je oliebollen? Hartstikke makkelijk. Ho ho, snelle boodschap van Martijn uit de toekomst. Wil je Patreon uitproberen? 3 mensen die hieronder een comment plaatsen, krijgen van mij 6 maanden gratis Patreon. Dus schrijf iets in de comments en ik pik met mijn ogen dicht 3 namen voor 6 maanden gratis Patreon. Dit was Martijn uit de toekomst. En nee, ook in de toekomst is het nog koud in Nederland. Festivals, zodat ik bij het volgende Oké, als jij klaar bent met opnemen, moet je de podcast nog editen. Je moet knippen en plakken om alle dingen die niet goed gingen eruit te halen. op de plek waar een mos... Dan komt het moment dat ik klaar ben met alles. Ik heb het script geschreven, ik heb de podcast opgenomen, ik heb de oefeningen gemaakt, ik heb de PDF helemaal klaargemaakt. Ik heb een plaatje gemaakt voor de podcast en ik zet alles online en dan kun jij studeren. En wat is de beste manier om met de podcast te studeren? Dat moet jij zelf weten, maar ik kan een paar tips geven. Luister eerst gewoon 1 keer zonder iets te doen, zonder mee te lezen. Luister alleen en kijk hoeveel jij kunt begrijpen. Daarna kun je het nog een keer beluisteren met de transcriptie en meelezen. Herhaling is heel belangrijk, dus ja, 5 keer dezelfde podcast luisteren is ook een goede manier om te studeren. Misschien een beetje saai, maar ja, studeren is niet altijd een spannend avontuur. Dan is het tijd om de oefeningen te doen. Je hebt een lijst met woorden. Je hoeft niet al deze woorden te kennen. Je hoeft niet al deze woorden over te schrijven in jouw boekje met woorden. Maar kies een paar woorden uit, 10 tot 20 woorden, waarvan jij denkt, oh, deze woorden zijn nuttig. Deze woorden kan ik later gebruiken in iets. Die schrijf je over in een ander boekje en probeer een paar zinnen te schrijven met deze woorden. Daarna doe je de oefeningen die ik heb gemaakt en dat zijn er 2. De eerste oefening is een invuloefening. Jij moet het juiste woord op de juiste plek zetten, in de juiste zin zetten. Hier bijvoorbeeld nummer 1. Mijn vader ons een gelukkig nieuwjaar. Wat doe jij met nieuwjaar? Jij wenst iemand een gelukkig nieuwjaar. Nummer 2. De pijn in mijn rug is een probleem. Dat is een probleem dat steeds terugkomt. Dat is terugkerend. Het gaat weer even weg, dan is het weer terug. Nummer 3. Wil je dit weekend eindelijk de lamp in de gang? En dit vraagt mijn vriendin soms aan mij. Als ik iets vergeet te doen, wil je dat dit weekend eindelijk doen? Bijvoorbeeld de lamp in de gang vervangen, een andere lamp daarin doen. Als je dit allemaal hebt gedaan, ga je naar oefening 2 en dat zijn de uitdrukkingen. Wat betekent afscheid nemen? Afscheid nemen is groeten
omdat jij weggaat. In de eerste plaats betekent iets dat het belangrijkste is. Het belangrijkste. In de eerste plaats moet ik vandaag een filmpje opnemen. De rest is minder belangrijk. En als jij iets doet aan de hand van, dan gebruik jij iets om iets anders te doen. Ik geef les aan de hand van dit boek. Ik gebruik dit boek om les te geven. Enzovoorts. Dit zijn 2 oefeningen die elke week op de PDF staan. Heb je interesse gekregen in de podcast? Ga eens luisteren. Ga eens kijken op Patreon bij de PDF's. Of wil jij misschien zelf nu een podcast maken? Waarover zou jij een podcast willen maken? Of waarover zou jij een podcast willen horen? Laat het me weten in de comments. Dat was het voor vandaag. Tot volgende week. Doei!